Zo'n 100 mensen hebben van de morgen maar de Walk into the Light in Dokkum meedoen. Maar de tocht tot de stad vregen ze omdenken van suïcidepreventie. In stilte rennen de deelnemers door de stad om stil te staan bij een onderwerp dat vaak lastig op praat wordt. Het is eigenlijk een kuier mjaansbetiet. We beginnen in het donker. Ik heb mijn jochje mijn mijn stormlamp in het donker. En het is een kuier om stil te staan bij mensen die we verlen hebben, bij nijbestaanden. Maar ook bij mensen die zich misschien op dit moment net lekker in hun vel vielen, wat problematiek speelt. En ook van mensen die het gewoon hun belutsen iets aan laten willen. We hebben anderen hard nodig om dit verdriet te kunnen dragen. Ik rin mij omdat mijn zoon, of uw zoon, een jochentje niet waar we omkwamen is toch zelfdoding. En de verbinding met de mensen die hetzelfde mij maken hebben. En de verbinding met de mensen die suïcidale gedachten hebben. Het is op zich heel mooi om te zien dat mensen de stap durven nemen hier te komen. Aan de andere kant is het natuurlijk ook jammer dat er zoveel mensen of iemand verloren hebben of met deze gedachten spelen. Maar het is heel belangrijk om er wel over te praten en met elkaar in gesprek te zijn. Het stille, en ik vind het altijd heel bijzonder dat de zinnen opkomt. En die prachtige reerde loften moa's. En ja, normaal gesproken lees je nog op in eer. Het is gewoon een hele bijzondere gebeurtenis. En daar ben je eigenlijk mee bezig. Ja, dat is een bankje hier op een prachtig mooi plakje, een bolwerk in Dokkum. En daar is een plaket, een plaatsje op kaam. En daar staat op ik zie je. En dat gaat dus over ega voor elkaar. Zien we hier, hoe is het nou echt met die?